Luister goed naar mijn stem en laat je meevoeren in de dagdroom. Welkom bij Daydreams. Welkom bij dagdromen. Mag ik me eerst even netjes aan jou voorstellen? Mijn naam is Vincent de Groot. Aangenaam. Wat leuk en fijn dat jij mij hebt gekozen om samen met jou deze dagdroom te mogen beleven. Ik zal hoffelijk zijn, jou waarderen zoals je bent en mijn volle aandacht aan jou schenken. Juist omdat jij het bent. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga rustig liggen en zoek een vaste plek uit om naar te kijken. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga goed liggen, zodat je de gehele dagdroom rustig en ontspannen kunt blijven liggen. En blijf rustig kijken naar het vaste punt wat jij hebt uitgekozen. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga rustig en ontspannen liggen. Tijdens de dagdroom blijven al je zintuigen alert. Ik herhaal, tijdens de dagdroom blijven al je zintuigen alert. Mocht je iets ongewoons waarnemen, word je alert en kwiekwakker en je zult adequaat op elke situatie reageren. Ga ontspannen liggen en kijk naar het vaste punt. Ga rustig en ontspannen liggen. Ga goed liggen, zodat je de gehele dagdroom rustig en ontspannen kunt blijven liggen. En blijf rustig kijken naar het vaste punt wat jij hebt uitgekozen. Haal eerst vanaf nu adem vanuit je buik. Haal ontspannen vanuit je buik adem, want dat geeft rust, kracht en zelfvertrouwen. Haal ontspannen adem vanuit je buik. Dit gedurende de gehele dagdroom en de rest van de dag, want het geeft je rust, kracht en een goed gevoel. Haal rustig adem vanuit je buik. Om je lichaam te ontspannen en de eerste stress en spanningen en onlusten eruit te krijgen, wil ik je vragen om je uit te rekken. Goed uit te rekken naar de tel van 3. Daar gaan we. 1, 2, 3. Rek jezelf uit, zo ver mogelijk. Rek je uit en ontspan. En met die ontspanning voel je ook de ruimte en de rust die er in jouw lichaam komt. Heerlijk is dat. Nu wil ik je vragen om bewust met mij samen adem te gaan halen. Vanuit je buik, maar wel bewust. Na de tel van 3 ga ik jou vragen om diep in te ademen. Hiermee voel je de ruimte die in jezelf ontstaat. En daarna mag je diep uitademen. En met de uitademing voel je de ontspanning in je lichaam stromen. Dat is de bedoeling. Bij de tel van 3. Bewust ademhalen. 1, 2, 3. Haal diep adem in en adem weer uit. Haal diep adem in, voel de ruimte en adem diep uit.
Haal diep adem in en adem diep uit. Voel de ontspanning. Adem diep in, voel de ruimte. Adem diep uit, voel de ontspanning. En ga nu maar weer normaal, soepel, automatisch ademhalen. Maar vanuit je buik. Haal adem vanuit je buik. Je voelt jezelf heerlijk ontspannen en loom. En je wilt jouw ogen nu graag sluiten. En dat mag nu ook. Sluit je ogen en ontspan. Jij bent heerlijk ontspannen en je hebt je ogen dicht. Toch zie je mij glashelder voor jou. Want wij staan samen gezellig tegenover elkaar. In de regen. Het regent niet hard, maar hard genoeg om ons te legitimeren om samen onder een grote paraplu gezellig te gaan wandelen. Ik houd een tweepersoons paraplu met gemak vast en kijk jou aan. Het is romantisch om in deze fabeltastische wereld van zachte en verfrissende waterdruppels samen met jou te zijn. Tegenover elkaar te staan en zwijgend, maar juist zoveelzeggend, met diepe genegenheid en warmte voor elkaar aan te kijken. Jij neemt mij bij de arm en komt dicht tegen mij aanstaan. Jij voelt mijn warmte en mijn genegenheid voor jou. Heerlijk nestel jij jezelf tegen mij aan. Het doet mij goed. Een glimlach van genoegen speelt om onze beide monden. En als wij zo af en toe naar elkaar kijken, dan zien wij de twinkeling in elkaars ogen van het genieten van elkaar. Het genieten van het geluid van de regen die op onze paraplu valt. De wandeling en het innig bij elkaar zijn doet ons intens goed. De regen klinkt als muziek in onze oren en geeft ons zo dicht op één in deze prachtige romantische wereld een intens gevoel van genieten van elkaar en elkaar waarderen. Zolang wij de regen horen, wandelen wij genietend met en van elkaar innig door deze romantische en bijna magische regenachtige wereld. Wij worden vervuld met warmte en genegenheid voor elkaar en voelen ons door elkaar echt gewaardeerd. Bij elke stap die wij zetten, worden wij steeds meer vervuld met plezier, warmte, vrolijkheid en het gevoel van gewaardeerd worden. Wanneer wij uiteindelijk de regen niet meer horen, openen wij onze ogen, worden dan alert, opgeruimd, vrolijk en vervuld van plezier en waardering wakker. Sterker nog, deze gevoelens van plezier, vrolijkheid en waardering zal ons de gehele dag bijblijven. Ik herhaal, wij staan samen gezellig tegenover elkaar, in de regen. Het regent niet hard, maar hard genoeg om ons te legitimeren om samen onder een grote paraplu gezellig te gaan wandelen. Ik houd een tweepersoons paraplu met gemak vast en kijk jou aan. Het is romantisch om in deze fabeltastische wereld van zachte en verfrissende waterdruppels samen met jou te zijn. Tegenover elkaar te staan en zwijgend,
maar juist zoveelzeggend, met diepe genegenheid en warmte voor elkaar aan te kijken. Jij neemt mij bij de arm en komt dicht tegen mij aanstaan. Jij voelt mijn warmte en mijn genegenheid voor jou. Heerlijk nestel jij jezelf tegen mij aan. Het doet mij goed. Een glimlach van genoegen speelt om onze beide monden. En als wij zo af en toe naar elkaar kijken, dan zien wij de twinkeling in elkaars ogen van het genieten van elkaar. Het genieten van het geluid van de regen die op onze paraplu valt. De wandeling en het innig bij elkaar zijn doet ons intens goed. De regen klinkt als muziek in onze oren en geeft ons zo dicht op één in deze prachtige romantische wereld een intens gevoel van genieten van elkaar en elkaar waarderen. Zolang wij de regen horen, wandelen wij genietend met en van elkaar innig door deze romantische en bijna magische regenachtige wereld. Wij worden vervuld met warmte en genegenheid voor elkaar en voelen ons door elkaar echt gewaardeerd. Bij elke stap die wij zetten, worden wij steeds meer vervuld met plezier, warmte, vrolijkheid en het gevoel van gewaardeerd worden. Wanneer wij uiteindelijk de regen niet meer horen, openen wij onze ogen, worden dan alert, opgeruimd, vrolijk en vervuld van plezier en waardering wakker. Sterker nog, deze gevoelens van plezier, vrolijkheid en waardering zal ons de gehele dag bijblijven.